Wat wil mij, dat is alle transportbewegingen van hen en hun producten in Nederland en ik de EU. Dat is van nou juster midden dat werd aanstiend. Wat mij nog net. Nou, er is, ik zat je misschien wel weten, er is een soort export buiten de Europese Unie. En dat zit voor 3 maanden op slot, volgens internationale spelregels. Bij vogelopvang de Vogelpits in Moddergat rennen de vogels nog gewoon boeten. En dat wie er in heel Nederland rond 18 december nog een ophok- en afschermplicht geldt in verband met de vogelgriep. Om alles uit even te vangen en dan in de hokken te brengen, dat valt eigenlijk daar. En voor de beesten echt een grote ellende. We wachten het eerst even op. Want dan moet het echt niet zakelijk worden, dan doen we het direct. Er is wel nijtocht door het delfzetten van een partytent. Maar die waait die Moddergat zo voort dat er weer wat onhelpt. Plastic linten maar de wilde vogels voorthouden. Waarom nou te sissen dat helpt? Boven dat worden er heel tijd meer vraagtekens zet bij de theorie dat wilde vogels de griepvirus brengen. Hoe dan ook, de sector bloedt hoeden. Want de vogelgriep kan zo weer de kop opsteken. Het lacht ziet een beetje op oranje wat mij betreft. Het is dat virus zit in de natuur en dat is er nog heel eten, want daar hebben we niks aan dient. Dus het is echt zaak om hen binnen te houden en om alert te wijzen op ziekteverschijnselen bij hen. We houden rekken mee en in de achtergollen dan speelt het rekken mee. Meestal mijn vogels brengen, rug uit het hiem op. En dan extra het hier vooral. Wij kunnen net bij Hokkendel of Tien of Toren en even zien, daar is geen sprake van. Het komt er op Delhek wel eens je mensen zijn van dat je 3 dagen in je huishouding helemaal niks doet. Maar de bijen die rennen in en uit. De wask die giet op een bult en de ouwas die op de onrug. Nou, dat idee is het een beetje wat er in de sector aan de hand is.